Nou, kijk, de Maas is een van de meest vervuilde rivieren in Europa. Of de meest vervuilde rivier. En de Maas is ook iets wat Limburg verbindt natuurlijk. En ook andere provincies verbindt. En waarmee we ook landsgrenzen kunnen overstijgen. Dat prikt hem goed. Hoe vind je het om te zien dat dit hier allemaal zo ligt? Een beetje verdrietig wel. Want wat vind je zo verdrietig aan dan? Ja, dat is gewoon mensen denken dat dit kan. Wat zijn de gekste dingen die je tegen bent gekomen? Nou, wat wel bijzonder is dat er wattenstaafjes ook hoog in de top 5 staat. Ja? Ja, je ziet heel veel van die plastic dopjes. Dus dat is ook wel belangrijk waarom die nu ook vastzitten aan de flessen. Jij hebt er daar al eentje in je handen, Ja. hier al eentje. Wat op zich nou, een shortspulsje. Als we bijvoorbeeld een grote opruimdag hebben, op misschien meer dan 7.500 tot 10.000 vrijwilligers die op één dag bezig zijn om honderdduizenden kilo's zeg maar afval op te rapen. Jeetje, dat zijn er wel heel veel. Want, Het is echt bizar Ja. hoe groot dat geworden is. Want komen die dan ook allemaal, is dat verspreid over al die kilometers Maas? Of hoe zit zo'n dag in elkaar? Ja, nou eigenlijk moet je je voorstellen dat op zo'n dag je hier overal zeg maar blauwe hesjes ziet. En dat er zeg maar hier honderden mensen zeg maar bezig zijn om die oevers zeg maar schoon te maken. Wat doet het dan met je op het moment dat je al die blauwe hesjes hier ziet opruimen? Maar dat doet niet alleen iets met mij, dat heeft iedereen die hier dan bezig is. Als ik er nu al aan denk, krijg ik er kippenvel van. En ook de hoeveelheid kinderen die je daar dan bij ziet. Want het is ook net als met mijn zoon. Gewoon als mensen daarmee opgroeien, dan gaan we echt verandering zeg maar, zien. Hè? Dus ik ben echt positief gestemd dat dit soort dingen met generaties zeg maar, opgelost worden. Ik had zelf nooit gedacht dat dit zo groot zou worden. Sterker nog, we hadden eigenlijk bedacht dat we dit één dag zouden doen. En inmiddels zitten we er al bijna 5 jaar aan vast. Maar ja, ik vind het ook wel mooi om Misha te laten zien dat als je een idee hebt, zeg maar, van hoe klein, hoe groot ook. Dat als je iets begint, dat je alles in beweging kunt zetten en heel groot kunt maken. En hoe vind jij dat dan, Misha? Nou, vooral heel leuk dat hij dat zo wil doorgeven aan mij.